Het is een hele bijzondere dag voor een heel bijzonder project. Het is een dik met een toekomst en een dik met een verleden. Het is een dik met een toekomst, omdat het heel wat oplossingen biedt in ons provincie. Verkeersveiligheid gaat er stikken op vooruit. De ontsluiting van Noord-Eerst-Friesland gaat er stikken op vooruit. Maar het is een dik met een verleden. Kun je nog herinneren wanneer dat dit voor het eerst op de tafellijn had, dit plan? Mijzelf kan ik het net herinneren, omdat ik nog niet in de provinciale politiek actief ben. Maar in 1994 is je voor het eerst toe praat. En even van jou wil doen wie ik 16. In 2000 is de provincie er het mooi ondergang gegaan. Uiteindelijk is in provinciale steden hierover besletten in de jaren 2004, 2007. En de uitvoering, het echte bouwen onder dik is in 2011 begonnen. Mensen in de streek bleven er wel om vregen. En iedere CW komen, die had nou een ideal. En daarom is die finst, omdat de jaren dat we uniek in Nederland destijds. Dus is maar dan gaan we royaal, riensk, met natuur compenseren. En we gaan in die dorpen waar het net meer terugkomt, gaan we het weer in rugtje. Dat een hele goede west. En waar het eigenlijk in dit verband toch echt neemt worden matjoerd, dat is er niet de Andriessen. Dat is de verstoorde deputaire, die met name die natuurcompensaties zijn had. Dat maar we er eigenlijk doen. En die heeft nooit te beroerd wie om zelf naar de streek daar. Dat maar mensen kunnen discussiëren tot diep in de nacht. Dus die had echt wel de onzet doen dat het nou Safir is. Nee, ik heb niets meegekregen van de centrale as in Den Haag, want dat is de vraag volgens mij. Ja. Het is echt een heel regionaal project met in de lead de provincie en 4 gemeenten. En ik vind het geweldig wat de regionaal is gedaan. Het is een prachtig stuk geworden, de inpassing. Ja, er is een natuur doorsneden, maar het is prachtig neergelegd. En ik vind echt dat de regio er ontzettend trots op mag zijn. Ik ben er trots op. Wij als provincie in Oerlis, maar de streek de verzorg gewoon dat het juist net zo'n Duitse autobaan wordt die de ziel uit de landschap helpt, maar dat hij er mooi in loopt. Ben je een pro de oorsprutsen over de centrale as? Ja, ik ben een heel soort oorsprutsen over de centrale as. En vooral de laatste weken vanzelf, want het wordt uw centrale as. Ze starig zo. En in het begin is het zelf ik wel van ja, moest dat nou en maakt dat nou, is dan grote dik. Maar dat jij ik niet meer. Ik ga nou alleen nog maar van wanneer gaat er iepen. We willen er doorheen. Willem, hoe vond je de iepening die je krijgt? Die iepening weer fantastisch. Ja, zat het bij ze moest. De mijn kwam, de troon kwam er. Al het Westreenders op het podium, ja, het kon beter. Nou, wie hem allemaal in je man kwam je met een binnenwander, of bij Bouke, of bij Willem. Hoe hier weer dat man je man? Ben je een van de beide die waren in de stad blokken? Nou, ik heb beseft dat het manje weer, want ik draaide nog in de film van de vorige week mee. Dus wat dat, ik had er geen probleem mee. Misschien bij Willem wel. Nee, ik had er geen probleem mee. Het mooiste wat Bouke eigenlijk zei, wat we beleefd hadden, beleven we nooit weg. En hij zei, in de nacht werd ik wekker, ga ik er rondtocht. En dan anders had ik maar wat sterren in de boezen die zei, want ik hier tocht, zei ik gewoon zweven. En dat maakte ik net, want we graag met een voeten op de grond staan. Ben je er wies bij zo'n centrale as? Ik ben er wies mee. Ik ben er wies mee hoe we dit in Friesland nationaal ompakt. Dat wij er ook praten, hoe die eruit komen mat. Dat wij het door de gebiedsontwikkeling, hoe lezen we in het landschapdeel, dat we het erdoor gaan. Dus net dat er een provinciaal bestuur was, die er gewoon een dik terug in het drukt heeft, maar dat we het mooi de meesten erdoor gaan. Dan kan de statuskrimpgebied eraan ook? Nou, vanzelf doen we er alles om die statuskrimpen dus er al te krijgen. Maar ja, daar hebben we net helemaal in de hand. Want krimp is net alleen dat er minder mensen komen, maar ook dat de bevolking veroudert. En dat dus de meer oudere mensen komen en minder jongere mensen. Maar ik denk dat ze in Centrale As er wel installeren kunnen dat ik jonge mensen zeggen van het wennen er gewoon hartstikke mooi. Nou, en bij wij in een vrouw het erfgoed, dan waak je dat nog zeggen.